Over de rode. Hij is bekend van televisie. Hij is heel nieuw op televisie geweest. Ik ben heel blij dat hij hier is. Geef een hard applaus. Piet Eko, oftewel Malle Pietje. Ja, goed. Ja, zo, daar is hij. Ja. Hallo. Daar is Siebertje. Daar is Siebertje. Daar is Siebertje met alle dingen goed. Zo. Malle Pietje, dit ging over Siebertje. Ja, dat hoor ik, Eko heeft 50 jaar Siebertje gespeeld. Maar wat gaat er dinsdag gebeuren? Dat weet ik niet. Ja, Maar nee, we moeten allemaal komen in het raadhuis in Oudewater. Alle mensen van Siebertje? Ja, die er iets mee te maken hebben gehad en die de laatste decennia hebben gespeeld. Want het bestond al heel lang natuurlijk en er zijn er een heleboel al ontvallen. Meneer Van Nuenen. Ja, bijvoorbeeld. En ik hoor dat de weduwe van Nuenen, die speelde de burgemeester, heeft weer een relatie met Eddie Christiani. Ja, dat is ook leuk. Ja, kijk eens in de poppetjes van mijn ogen. Nou, u bent nog steeds bij uw vrouw, Piet Eko. Hallo. Ja, zeker, hallo. Ja. Kijk, ik ben heel erg gebiogeerd op mijn eigen Malle Pietje. Ja. Maar hoe lang is het geleden dat u voor het laatste Malle Pietje hebt gespeeld? Nou, 1975, toen zijn we ermee opgehouden. Ja. Waarom is u ermee opgehouden? Nou, omdat Joop Doderer, de hoofdrol, de titelrol... Die wilde niet. Nou, die wilde niet, maar die ging naar het buitenland, naar Engeland, filmen. Ja. En toen liet hij, wij gingen naar de mokerij. En wat gingen wij doen? Nou, daar werden wij heen gestuurd. En hij ging, nou, dat is zo'n bekende uitdrukking van, hij ging naar Engeland en wij werden de mokerij op een stuk. Ik zou eerst zeggen, ik ben niet heel erg slim, maar ik heb hier nog nooit van die uitdrukking. Van de mokerij? Nee. Ja, daar werd meestal iemand heen gestuurd. Waar ligt de mokerij dan? In Brabant. Oh, kijk, dat bij Mook. In ieder geval, ja. En toen... in ieder geval, toen zijn we daar ja, heel kort, van gehoord. Ja, maar u vraagt waarom is hij heen gegaan? Hij is naar Engeland gegaan en wij zijn achtergebleven. Maar hoe ver van tevoren kreeg u dat te horen dat Siebertje op zou houden? Nou, een maand van tevoren, met enige zwijgplicht, mochten wij er niet over praten. En toen is dat op het kantoor aan ons medegedeeld. En dan zou Joop het zelf aan de massa mededelen. Dus toen was eigenlijk al die zwijgplicht. Ja. In 1950, we hebben nu ook weer te maken met Fokker van de G, maar toen ook al. Ja, ook binnen de omroep was veel zwijgplicht. En had u wel tussendoor? Ja, zeker. Nou, en toen is dat al zwijgend aan ons voorbij gegaan. En toen heeft hij zelf in een programma met Paul Kammermans de tribune verteld dat hij ermee ophield. Ja, dat was een shock. Ik was 13. Ja. Ik was een enorme Siebertje addict. Ik blode niet, ik deed niks, ik keek Siebertje. Ja. Maar, ik wil even, u bent 50 jaar in het vak nu, hè? Ja. Is het gek dat ik zeg dat ik u alleen maar ken van Malle Pietje? Ja, dat is helemaal niet gek, want ik heb er heel veel gedaan bij de hele omroep. Ik was meer producer dan acteur. Oh. En ik heb natuurlijk wel in 1000 hoorspelen gewerkt, dat wel. Maar dat zijn allemaal... Mist u de rol, Malle Pietje? Nee, we doen nou andere leuke dingen. Nu nog steeds, u bent al inmiddels 80. Ja, zeker. Maar, kun je dat wel zien hoor? Ja, zeg je dat zie je niet. Nee, maar dan praat je wat makkelijker over vroeger, hè? Ja, en dat heb ik dus allemaal op schrift gesteld. En er komt een boek van u uit. Ja, een luisterrijk verleden. Bent u rijk van geworden? Ja, geweldig. Ja, ik leef al een hele tijd stil. Waarom koop ik nog een nieuwe bril? Omdat die oude nog zo goed staat. Oké, die klaar op je waslust. Ja, goed. Ja. Maar u bent er niet rijk van geworden? Nee, wie wel in die tijd. Wij zijn wat te vroeg geboren. Maar Joop Doderer toch wel? Nou, dat weet ik niet. Ik weet niet. Ja, maar goed, dat Saatje ook niet. Die moet er ook nog bij schilderen. Die is 88. Ja, dat schildert wel fantastisch. En fantastische, mystieke schilderijen. Ja, heel mooi. Ik moet vaak een tentoonstelling van weer openen. Oh, u moet heel vaak openen. Vaak openen? Nee, maar dat... elke keer moet u weer. Schept een band en... Ik filosofeer over haar schilderkunst. Oh, wat leuk. Ja. En doe je dat waar mensen luisteren dan ook? Jazeker. Ja, want dat zijn tentoonstellingen die lang blijven staan. Die moeten 1 keer geopend worden. Het leuke is dat ik heb afgelopen half jaar Siebertjes herhalingen gezien op de ochtendtelevisie. En het duurt heel lang. Zullen we 1 klein fragmentje even kijken? Ja. Hebben we een fragmentje in huis, jongens? En waar zien we dat? Ja. Doe je nog eens weg! Hé! Wacht dat je wegkomt. Ja. Hé, veldwachter. Wat kan ik voor je doen? Wat is die mooie vriend van jou?
Hoe lang heb je Malle Pietje gespeeld? 7 jaar. 7 jaar. Ja. Miste u het? Was het moeilijk om uit die Malle Pietje huid te kruipen? Nee, helemaal niet, want we deden weer een heleboel andere dingen. Ik ben gewend in die jaren om in lange series eindelijk ook het te beëindigen. Ja. Ik zat 9 jaar in 9 uit de klok, 10 jaar bietenbouwer bij het orkest van Gerda Roos bij de... En hier komt ook een eind aan. En hier komt ook een eind. Ja. Dus ik was het gewend. Nee, ik doe aan met het gesprek. Ja, dat je... Ja. Ja, ik vind het een ontzettend prettige dag dinsdag, want dinsdag wordt toch maar een hele feest en herkenning, omdat je allemaal ziet. Doen ze allemaal de groeten. Ik zou het doen en je zult er meer van horen, ongetwijfeld. Avond dinsdag zullen we er meer van horen. Heel erg bedankt voor uw komst. Geen hard applaus. Piet Ekel, Malle Pietje. Ja, dankjewel. Ja, we zien elkaar nog, hè. Ja, ik kan ook wel lopen als je ja. We hebben afgelopen zomer, want het is weer voorbij de mooie zomer. Dat is ons thema vanavond. Een zomerhit. In augustus stond hij 4 weken in de top 10, waarvan 2 weken op nummer 5. Als ik het heb over Grap Dame, wat zegt u dan? Niets. Dat zegt helemaal niks. Heel bedankt.